heeft Arnold nou? Straks is mijn bus er al en ben ik vertrokken voordat ik hem heb kunnen spreken. Mevrouw de burgemeester, Ausser, zijn wethouder de Jong, kan er ook niks aan doen. Sorry. Wandelingen te maken daar zo. Heel goed. Dan zal ik Dirk ook eventjes aansporen om hele lange wandelingen te maken, zodat wij bij elkaar kunnen zijn. Waar die gemeente nou toch weer uit? Ze is er nooit als ze er nodig hebt. En ze is er ook nooit als ze er wel nodig hebt. Nog hetzelfde ook. Hoe dan ook, ze is er nooit. Je bent wel wat gekiest, hè? Maar goed, dan doe jij niet het terras, maar zodra je het klaar komt. Dan kom je met me helpen, met ik al. Oh, helpen? Ja. Ja, dat maakt wel. Oh, nou fijn. Want ik doe natuurlijk alles voor je, hè Lotte? We gaan weer op die toer, Jopie. Ja, maar jij bent mijn type helemaal niet. En dan erbij, ik zoek een vent met veel geld. Oh, maar ik spaar al mijn geld op, hoor. Wat ik verdien als postbode. Wat een leuk plekje met Tram. Dat heeft mijn vader toch maar weer eens goed geregeld, hè? Nou, wat heeft die ouwe het weer goed geregeld, zeg. Een bouwval is er niks bij. Oh, je kan ook niks aan het overlaten, hè? Zijn wij de enige gasten, mevrouw? Mevrouw? En het tegen mij? Tegen u? Oh, zeg maar je. En Lotte hoor, tegen mij. Leuk, noem mij maar je. Een mevrouw van Trooien. Zeg, dat is en noemde jij mij maar? Mejuffrouw Overbeek, meneer Per van Trooien. Nou, niet aanzien. Wat een brutaal dicht. Oh. Nou, ze lijkt me juist wel aardig. Ja, alsof jij enige mensenkennis hebt, zeg. Ongehoord. Betaald is betaald, zegt hij. Krijg geen cent terug. Oh, wat had je anders verwacht, Cecilia? Wat had je anders verwacht, Cecilia? Wees eens een kerel. Ga naar binnen en vraag ons geld terug. Nou, als het jou al niet lukt, hoef ik het niet eens erop te doen. Hij staat zo onder invloed van zijn moeder. Zij behandelt hem alsof hij nog een schooljongen is. Nou ja, veel meer hersenen heeft hij dan ook niet. Zij heeft wel iets van u weg. Oh. Ja, van hem? Ja, niet dat u zo bent natuurlijk, maar in het gezicht. U zou wel een zus van haar kunnen zijn. Oh ja. Ja, dat komt wel vaker vuur, hè. Oké, oh zo? Ja, nou kijk, elk mens heeft wel ergens een dubbelganger rondlopen, toch? Oh, ja. Ja. Dat is zo. Jij weet tenminste hoe het hoort, hè? Ja. Maar ik hoor denk ik uw telefoon, mevrouw. De telefoon. Gelijk. Je hebt gelijk. Hallo? Met wie spreek ik? Met Bertie van Steenvoorde. Met Bertie van Steenvoorde? Jij hebt Bertie van Steenvoorde? Jij hebt Bertie van Steenvoorde? En jij natuurlijk ook niet. Zeg, hoe kan dat nou dat ik u aan de telefoon had? Ja. Oh nee. Bibi, ik ben het. Ik schoot. Je vriendin niet. Je vriendin niet. Jij bent. Moet jij daar niet mee? Oh,
mij morgen weer verder, hè, Joke? Nee, dat is wel erg. Ik wil je de leuke avond niet verpesten. Dat zegt mijn moeder ook altijd. Ik heb jouw papa even dat ze zien dat zoveel van huis is. En ja, ze heeft toch helemaal veel leuke hobby's, seks altijd zo. Oh, en wat voor hobby's heb je dan? Nou, even. Ja. Op maandagavond gaat ze naar kantklossen. Op dinsdagavond zit ze op breien. Op woensdagavond gaat ze naar de bingo. Op donderdagavond. Ja, de rest van de week heb ze ook geen tijd. Nou, hoe heet het dan? Ach, ik raai zo maar weer. Nou, Bethlehem heeft ook heel veel hobby's. Die is ook vaak weg. Die heeft het zo ontzettend druk, zegt hij. Ja, maar die het mee druk heeft, dat weet ik wel. Oh ja? Ja. Heeft hij dat u verteld? Ja, hij heeft het ontzettend druk met, hij heeft het druk met... Met overwerken? Ja, precies. Zo is het, ja. Hij heeft een hele hoge functie op zijn bedrijf. Maar ja, dan moet je vaak weg, hè? Ik zag natuurlijk meteen dat Lotte en jij precies bij elkaar passen. En dat heb ik haar ook verteld. Eerlijk, meneer? Eerlijk, eerlijk. En ze is zo gek op jou, Leopie, dat ze gisteren, op de morgen, tegen haar vader heeft gezegd dat ze met jou naar bed is geweest. Met mij naar bed is geweest? Ja. Oh, ik ben helemaal niet met Joop, ik was Lotte, daar ben ik helemaal niet met de bed geweest. Nee. Maar toch zei ze het. Ja. Ik denk dat ze dat heeft gezegd, omdat ze haar vader wil overtuigen dat ze hartstikke gek op is. Ja, dat zal het zijn, denk ik. Maar nou moet jij Lotte ook wel een beetje gaan helpen, hè? Natuurlijk wil ik dat, meneer. Ja, natuurlijk kan ik het. Dat doe ik Lotte. Ja, nou, weet je wat je moet doen? Tegen haar vader gaan zeggen dat dat gebeurd is vannacht. Moet ik tegen haar vader vertellen dat ik met aan de bed ben geweest? Ja. Oh, maar dat durf ik ook niet, meneer. Ah, kom op, Joopie. Wil je nou met Lotte of wil je niet met Lotte? Ja, tuurlijk wil ik met Lotte. Ja, nou, dan moet je een echte kerel zijn en voor haar opkomen, hè? Nou, dat zei ze trouwens ook, zeg. Dat ze een echte vent wil, hè? Voilà. Nou, ik doe het. Ja? Ja, ik doe het voor Lotte. Kijk, daar herken je een echte kerel aan, hè? Pak die kans voor beide handen aan. Ja. Ja. Bedoel je nu al? Ja. Jij moet nu gaan zitten, hè? Volg een echte gentleman? Jawel hoor. Ja, dat dacht ik al. Kijk, hier, ga zitten. Ja. En wacht op Lotte en de vader. En dan vertel je het. Is goed. Maar blijft het er niet eventjes bij? Nee joh, dat moet je even alleen doen hoor. Hey, succes hè! Oh jee, hoe ga ik dit nu aanpakken? Ik word toch slecht tegen de vader van... Lotte vertellen. Dat ik met hem naar bed ben geweest. Oh, wat spannend trouwens. Zo Jopie! Maar kan jij mij het een en ander te vertellen, jongen? Het zit namelijk zo. Ik heb een werk postbode bij, meneer Van Overbeek. Kijk eens, alsjeblieft. En helemaal niks met Lotte gedaan. Hey, Jopie, kom terug, jongen, Jopie! De man waar het over gaat staat naast u? Nee. De heer Buisman en zijn vrouw dienen ook aanwezig te zijn. Oh. En u bent van zijn vrouw, neem ik aan? Maar dit gaat toch alleen Bethlehem aan? Muffer, u moet eens weten hoeveel mensen dit aangaat. Oké. Maar gaat u toch zitten en laat dat ontbijt u smaken. Oh, dank u mevrouw. Notaris Achterwerk van de notariscombinatie Achterwerk en Achterwerk. Dag meneer Koopmans. Nee, het wachten is op u. U redt het niet op tijd aanwezig te zijn.
Oh, we kunnen beginnen zonder u. Yes, yes! Nee, dat was uw dokter niet. Dat was een zekere Cecilia. Teken u maar, Bertram, ik gun het je van achter. Ja? Oh, nou, in dat geval. Dan heb ik nog 3 getuigen nodig die mee ondertekenen. Dat teken ik ook. Joke, weet je al wat je doet? Ja hoor. Hoe heb ik daar nou heel de nacht voor met die een engert op pad geweest? Nog 2 graag. Oh, ja, heel graag. Wie volgt? Jij misschien, Lotte? Nee, nee, nee. Ik kan jouw doodvonnis niet ondertekenen. Nou, Dirk, dat doe jij even. Dan maak je jezelf ook nog eens een keertje nuttig. Doe ik er niet stom aan, Joke? Al gedaan toen Petra en Cecilia naar koudklossen gingen.